rijke visuele stijl, een bijzonder volwassen verhaal en een wereld en een geschetste toekomst die nog niet eens zo ver van de toekomstige realiteit dreigt te liggen. Het is de duurste Netflix-productie ooit, maar maakt het de verwachtingen en de investeringen waar. Vandaag krijg je van ons een review van de nieuwe serie en de nieuwe Netflix-IP Altered Carbon. In de toekomst is ons bewustzijn volledig gedigitaliseerd. Ieder mens krijgt als ze jong zijn een zogeheten stek geïmplanteerd in hun ruggengraat. This is a cortical stack. As Protectorate citizens, we each have one, implanted when we are 1 year old. Inside is pure human mind, coded and stored as DHF, digital human freight. Your consciousness can be downloaded into any stack in any sleeve. You can even needlecast in minutes to a sleeve anywhere in the settled worlds. A sleeve is replaceable, but if your stack is destroyed, you die. There's no coming back from real death. De keuze om een backup te kunnen maken van je stek en te bepalen in welke sleeve je teruggezet wilt worden, is alleen voorbehouden aan de rijkste aristocratische 1% van de wereld. Ook wel de MES genoemd. Zij leiden een bijna onsterfelijk bestaan met alle luxe en weelde die je maar kan bedenken. Have you ever heard of full spectrum DHF remote storage backup? Yeah. Just never met anyone filthy rich enough to afford it. Well, Als een van de hoogste aristocraten, Lawrence Bancroft, gespeeld door James Purefoy, vlak voor zijn backup doodgaat, is zijn bewustzijn, die inmiddels in een nieuwe sleeve is gezet, er heilig van overtuigd dat het geen zelfmoord kan zijn geweest. either I committed suicide or my wife murdered me. But you're still here, meaning your stack is intact, so you must remember what happened. I'm afraid it's completely destroyed our deed, as they say. Door zijn dood vlak voor die backup weet hij ook niet meer wat er is gebeurd in die laatste cruciale 48 uur. Every 48 hours, my stack is automatically needlecast to it. So your current self has no memory of what happened, Well, whoever killed me pulled the trigger 10 minutes before my backup went through. which means all of your memories from those 48 hours are gone. Completely. Om deze raadsels op te lossen haalt Bancroft de speciaal getrainde militaire envoy Takashi Kovacs terug uit de gevangenis en plaatst hem in een sleeve van een geroyeerde agent. This is your parole document, certifying that your DHF was shipped from Millsport Maximum Security Prison, received here intact, and sleeved in this body, which came equipped with military-grade neurochem and combat muscle memory. In Altered Carbon volgen we deze Takashi Kovacs, gespeeld door Joel Kinnaman, die alle middelen tot zijn beschikking krijgt om deze zaak op te lossen. Now, if you agree to my terms, your sentence will be reduced to time served. And then I will open a very generous line of credit in your name. DNA trace accessible. And when the investigation is over, you may keep this sleeve or choose another to your own specifications. And finally, I will pay you a salary of 50 million UN credits. Netflix heeft torenhoog ingezet op deze serie. Het is de duurste productie die ze ooit hebben gemaakt. En dat zie je eraan af. Invloeden van science fiction klassiekers als Blade Runner zijn duidelijk te merken, maar toch weet Altered Carbon een volledig eigen wereld te creëren in de stijl van een ware Neo-Tokyo. De sets zijn massief en geloofwaardig en als je een aantal afleveringen in de serie zit, heb je echt het idee dat het wel eens een toekomst zou kunnen zijn die nog niet eens zo heel ver van de waarheid ligt. Zoals met veel science fiction is het begrijpen van motieven, de klasse en het achtergrondverhaal even een drempel waar je jezelf overheen moet zetten. Maar als je dat eenmaal hebt gedaan, is deze wonderschone serie een lust voor het oog en het brein. Ook is er aan naakte lichamen en pittige actie geen gebrek. Eén karakter gebruikt dat eerste zelfs als haar grootste wapen en dat lukt haar aardig. Forgive me. I'm Miriam Bancroft. We've not been properly introduced. Welcome to Sundown Jazz. De actiescènes en het geweld zijn een visueel spektakel om naar te kijken en verdienen haast hun eigen plekje binnen het universum van de serie. Toch moet ik even een kanttekening plaatsen. Het verhaal is niet perfect, er wordt veel duiding gegeven wat niet altijd nodig is. Er zitten wat kleine gaten in de verhaallijn en sommige acties zouden door sociale controle en wetgeving niet eens mogelijk kunnen zijn. Maar de acteerprestaties van de extreem diverse cast maakt het kijken naar deze serie een waar feestje. You know what my on-boy intuition is telling me right now? Without question. Reservation. What?
Bancroft believed he was murdered. Een andere Netflix-serie, Sense8, maakte er ook al geen probleem van om met mensen van verschillende afkomst een succesvolle serie te kunnen maken. En Altered Carbon bewijst ook maar weer eens dat er geen grenzen, taalbarrières en huidskleur bestaan om een goed verhaal en uiteindelijk een goede serie neer te kunnen zetten. Infiltrate and manipulate computer systems, other people. Kovac is a ticking bomb. Usted que deje de suave. Soy puta calmada. Oh. Okay. Bancroft received a terrorist into our city. Why? Hired muscle? Expensive toy? I don't know, maybe he's planning to invade another star system over the weekend like that net version of Laserball. Who the fuck knows? Op Joel Kinnaman na heb ik de meeste van de hoofdcast wel eens een keer in films of series voorbij zien komen, maar nooit echt in hoofdrollen. Dat maakt het kijken des te leuker, zo ben je niet bezig met de acteurs, maar met de karakters die ze spelen. Voor science fiction fans kan ik deze serie aanbevelen, aangezien dit genre ons het afgelopen jaar op sommige vlakken wat in de steek heeft gelaten. Kijkers die het toch minder op bedachte werkelijkheid hebben, hoeven Altered Carbon ook niet links te laten liggen. Als je namelijk al het futuristische weghaalt, blijft er nog steeds een sterke detective-serie over, die vragen stelt over het geloof, onze sterfelijkheid en familiebanden. Een welkome verrassing en ik denk een homerun voor Netflix. Wellicht niet in de eerste paar weken, maar kijkers gaan deze serie zeker waarderen om haar schoonheid en het diepere verhaal. Een mooie 9,5 voor deze serie. Tot zover weer een Media Nerd Review. Abonneer je op dit kanaal om ook de nieuwe content niet te missen. Deze review is ook beschikbaar in het Engels. Klik op de linkje links om hem te bekijken. Laat in de comments weten wat je van de review vond of waar we de volgende keer een review over zouden moeten doen. Tot de volgende!